aanleiding van het feit dat op een gegeven moment het luchtruim weer open ging voor bepaalde veilige landen, hebben we samen met een werkgroep hier op de luchthaven een protocol gemaakt over welke maatregelen we allemaal zouden moeten nemen. We zijn met een aantal mensen van verschillende afdelingen hebben gekeken van wat hebben we nodig, wat moeten we doen. En zo hebben we een plan gemaakt en een policy, een COVID-policy. Die is ook gecheckt door de publieke gezondheid hier op het eiland om te kijken of het aan alle eisen voldeed. En dat was natuurlijk gebaseerd op alle internationale eisen vanuit ICAO en de ACI, de groep vertegenwoordiging van airports en luchtvaartmaatschappijen. En zo zijn we gekomen tot onder andere indeling, voldoende ruimte voor de passagiers, zodat ze niet dicht bij elkaar staan. We hebben stickers op de grond aangebracht om die 1,5 meter zoveel mogelijk te waarborgen. Maar dat betekent ook dat we andere maatregelen hebben genomen, zoals hand sanitizers ophangen, zodat mensen geregeld hun handen kunnen schoonmaken. En hier, zoals we bij het incheckgedeelte staan, mogen dus ook alleen de passagiers die daadwerkelijk op reis gaan, mogen hier komen. En de wegbrengers die moeten buiten blijven staan. Dus daar controleren we ook op en dat er zo weinig mogelijk mensen zich hier bevinden. Het OLB heeft onder andere heel veel informatie uitgegeven daarover voor reizigers waar ze aan moeten voldoen. Maar ook vaak wijzen op eigen verantwoordelijkheid. We moeten het met elkaar doen. De reiziger kan niet verwachten dat de airline alles doet of de luchthaven of de overheid, de OLB in dit geval. We moeten allemaal onze eigen verantwoordelijkheid nemen. Dus OLB heeft een aantal regels opgesteld waar je in ieder geval aan moet houden. Een gezondheidsverklaring inleveren. Maar het is ook zaak om je goed te verzekeren bijvoorbeeld. Dat als er wel wat gebeurt, dat je gerepatrieerd kunt worden of anderszins in quarantaine. Want het kan natuurlijk niet altijd door de overheid betaald worden. Dus op dat moment zul je dus zelf voor de kosten moeten staan. Daarom is het belangrijk goed verzekerd op reis te gaan. Ja, daarnaast is het natuurlijk het dragen van een mondkapje op die plekken waar je geen 1,5 meter kunt waarborgen. Je snapt dat als een vol vliegtuig weggaat, dan wordt het ook voor ons moeilijk om die 1,5 meter te handhaven. En dan is dat mondkapje een soort corrigerende maatregel, omdat je geen afstand meer houdt. En dus moet je ook hier bij het inchecken, vanaf het moment van inchecken tot in het vliegtuig, moet je ook een mondkapje dragen. Natuurlijk ook in het vliegtuig. Maar reizigers die aankomen, daarvan wordt ook verwacht dat ze hun mondkapje ophouden tot en met de aankomsthal. Dus pas op het moment dat ze de aankomsthal uitkomen, een koffer hebben, dan mogen ze hun mondkapje afdoen. En daarmee hebben we het risico zoveel mogelijk beperkt. We kunnen nooit alles voorkomen, we kunnen niks garanderen. Maar daarmee verklein je het risico door het dragen van een mondkapje.